heel hartelijk welkom op dit Zuid-Limburgs Federatiefeest, wat gehouden wordt in Put en georganiseerd door Schutterij Sint-Sebastianus. Door toedoen van oud-voorzitter Jean Stevens hebben we de beschikking over een paar prachtige gastverenigingen. U ziet hier de eerste, de Schützenbruderschaft uit Tudderen, en die is opgericht in 1512. De Schützenbruderschaft Tudderen, onder leiding van president en Hauptmann Franz Josef von Amelen. En hier komt nummer 1 uit de optocht, de Schutterij Sint-Sebastianus uit Schinnen van de Schuttersbond Gerardus Amstrade. De bordjesdrager is Lin, dat mogen we ook wel vertellen. Die moet de spits afbijten van de optocht. En Schinnen. Het koningspaar is Leide Lahey en Sylvia Schweidvanning. Schutterij Eendracht uit Grevenbeek, opgericht in 1864. En de koning is Marcel Stevens. Het keizerspaar is Jos Knops. En dan volgt nu een van de oudste schutterijen van Limburg. En dat is de Sint Martinus uit Born. Opgericht in 1609. En in de verte zie ik Sint Sebastianus, Margarethe, ook een heel oud korps, opgericht in 1541. Met Huub en Monique Vaats als koningspaar. De bordjesdragers zijn Pim en Julian. En iedere schutterij, beste kijkers, wil natuurlijk een zo goed mogelijk défilé afleggen hier. Want u ziet in de verte de juryleden staan die heel streng kijken of het défilé volgens de normen wordt gelopen. U ziet alle schutters het hoofd naar rechts, naar de eretribune draaien. Hier komt schutterij Sint Barbara Meersen. Heropgericht in 1987.
Wilhelmina uit Hingen. Schutterij Sint-Martinus-Houten, voorzitter de heer Schurgers, lid van de Zuid-Limburgse Schuttersbond. Nummer 10, Sint-Peters en Paulus uit Zusteren, opgericht in 1652. De tambourmeter is Cole Jacques. Koningspaar is Sander en Suzanne Rutten. Sint-Gertrudis uit Amsterrade. Ook een heel oud korps, opgericht in 1650 en hebben uniformen van de Garde Fuseliers Prinses Irene. 49 leden, voorzitter is de heer Roberts. En Skykenaren hier, die draagt het bordje heel trots. Sint-Jozef uit Buchten, medeoprichter van de Zuid-Limburgse Federatie. Prachtig, koningspaar Roy van Eer en Boucher Bo en het keizerspaar Paulussen Ivo en Partenis Mirna. Nummer 13, Sint-Hubertus Ubaksberg. In 1971 en 1979 winnaar van het Oud-Limburg Schuttersfeest. Opgericht in 1843. De voorzitter is de heer Ortmans. 91 leden. En ik zie in de verte de kleine Eva Minnen, geboren in 2011, die trots en stoer het bordje draagt van Sint-Martinus Vaasrade. Is toch geweldig om te zien. Sint-Martinus Vaasrade, opgericht in 1897.
Beekdalen, waarvan we nu al zeggen dat het een nieuwe schuttersgemeente wordt met maar liefst 10 schutterijen. En één daarvan is Sint-Jozef uit Zwijkhuizen. Opgericht in 1906. Patrick en Nancy Donga, het koningspaar. En hier weer een heel oude schutterij, opgericht in 1460. De jonge en oude nobelen uit Valkenburg. Compleet met keizers en koningspaar. Nu ziet u Sint Stefanus uit Diederen, opgericht in 1838 met pagekinderen. Deze vergezellen het koningspaar. Bij mijn weten is dit de enigste schutterij die pagekinderen in haar gelederen heeft. Ja, u ziet de pagekinderen naast het koningspaar lopen. Ik zie er wel maar één. Nummer 18 kondigt zich aan. Sint Sebastianus IJs. Lid van de Zuid-Limburgse Schuttersbond. 93 leden. En de trotse vaandeldrager is Luc Wolters. Marianne en Frans krijgen het koningspaar. Sint-Michael Doenrade, met een unicum in hun midden, de jongste koningin ooit. Zij schoot, toen ze 16 jaar was, 4 maanden en 14 dagen oud, de vogel af. Ritse Brit, geboren in 2002. Dus de jongste koningin ooit van de schutterij in Doenrade. En wat een mooie koninginnen. Sommige koninginnen zijn zo mooi, die zou ik nooit meer terugbrengen. Geert en Dion Aben, het koningspaar en het keizerspaar, Lilian en Fred Hawinkels. We zien Sam Huid, de bochtjesdrager van Opbeeg. Ook een oud korps, opgericht in 1636, 69 leden. Het koningspaar Janella en Harold Heines en de commandant is Wietse Conjour. Nummer 22, Sint Salvius Limburg.
Ook een schutterij met een roemerig verleden. Opgericht in 1256, dus bijna 800 jaar oud. Is niet voor te stellen bijna. Maar het is wel zo. En we zien schutterij Sint-Jan Nieuwstad met als bordjesdrager Hendrik Calais. Sandra en Tij Veugelers, het koningspaar. U hoort het, sommige schutterijen zijn heel erg oud. Heel veel schutterijen zijn opgericht in de tijd van de Reformatie. 1517 was het toen Luther zijn 95 stellingen aansloeg in de slotkapel te Wittenberg. In die tijd begon het te rommelen in Europa en de katholieken werden nogal bedreigd her en daar en men richtte overal schutterschilden op. Vandaar dat heel veel schutterijen als oprichtingsjaar die datum hebben. Zo rond 1500, iets later. U ziet schutterij Sint-Sebastiaan de Heerde, ook al 560 jaar oud. De bordjesdrager is Colin Dax. Kijk eens met hoeveel trots dat hij dat doet. Het koningspaar Michel Wijnands en Fleur Pluimen. Sint-Sebastianus Mechelen, opgericht in 1657. De voorzitter is Hubert Kolen, aantal leden 49. Koningspaar van Velde Rik. Ook weer een schutterij met een roemerig verleden, het Heilig Kruis Grevendicht. Oprichtingsdatum 1668, 63 leden en de bordjesdrager is Joris Driessen. Koningspaar Chantal Arnst en Harold Peters. En wie komt daaraan in het grote tenue van het regiment Jagers? De schutterij Sint-Jozef uit Stein, met als voorzitter Piet de Sander natuurlijk. 63 leden. De koning is Merken Tim. Sint-Jozef Veilen, opgericht 1901. En hier een bijzonder koningspaar. Want Gina Nix schoot op 30 mei zelf de koningsvogel af. Maar laat Emiel Scheijen lopen met het koningszilver. Dus Gina schoot de vogel af, maar gaf het koningszilver aan een andere. Hoe mooi kan dit zijn?
komt die stoere koningin die zelf de vogel afschoot. En kijk eens hoe trots dat de koning met het zilver loopt. En uit het zuidelijkste puntje van Limburg, Sint Paulus Vaals. Ook opgericht in 1602. En als ik goed geïnformeerd ben, hebben ze ook een keizer in hun midden. Keizer August Habes, de zesde keizer vanaf 1906. Ook dit korps viert dit jaar haar 475-jarig jubileum. En dan heb ik het over Sint Sebastianus Voerendaal, winnaar van het Oud-Limburg Schuttersfeest 1978 en 1994. We hebben hier dus met een geduchte vereniging van doen. Het koningspaar is Armand van Loo en Fanna Merk. En ik zei het al, wat kunnen koninginnen mooi zijn. Sint-Hubertus Schaatwerk. Prachtig korps, opgericht in 1884. Koningspaar Jeffrey en Nikita Pelzer. Nummer 32, Sint Martinus Holten. Cliff Schmeets en Joyce Ariaans als koningspaar. Sint Lambertus Broekzitter, opgericht in 1748 en de voorzitter is de heer De Bruin. Henriette en Piet Blokpoel vormen het koningspaar. En ook Oorsbeek hoort bij die mooie schuttersgemeente Beekdalen. Sint Mauritius uit Strug dient zich aan van de Zuid-Limburgse Schuttersbond. De koning is Jacques Wintjens. Kijk eens hoe trots en terecht hoe trots dat hij loopt en wat een prachtig koningszilver. Schutterij Sint-Jos, Simpelveld dient zich aan. Ooit opgericht als broederschap Sint-Joris Simpelveld in 1442. Lid van de Zuid-Limburgse Schuttersbond. Rademacher Jo en Windhagen Tini vormen het koningspaar.
Kijk eens wat een prachtig koningspaar. Terecht een groot applaus hier. En daar zien we in de verte Sint-Martinus Wielree. Ook een oude schutterij, 1497 opgericht. Het koningspaar bestaat uit Peter Broers en Demi Kuipers. En het keizerspaar uit Simone van Kamp en Simon Jan. Zo is Limburg toch op zijn mooist, dames en heren. Als je schutterij Sint-Sebastianus Glimmen, getooid in het grenadiersuniform uit 1668, ziet aankomen, wandelen of marcheren beter gezegd. De voorzitter, trotse voorzitter mag ik zeggen, is de heer Keulen en ze zijn lid van de Schuttersbond Sint-Gerhardus Amsterdam. Het koningspaar is Annelies Martens en Ronkers Egid. Kijk eens naar het mooie koningszilver. Vaak heel oude platen met antieke waarde. En de chaterie van de wereldstad Geleen, die deed natuurlijk ook met de heilige Marcelinus en Petrus uit Geleen. Ook van de Schuttersbond Sint-Gerhardus. De tambourmeter is Mark Peil. En het koningspaar bestaat uit Christel en Jos Wouters. Ik zei het al, de wereldstad Geleen. En de keizer is Blumers Frans. Sint Paulus uit Epen is hier ook natuurlijk present. Een geweldig geheel. Voorzitter is de heer Frans Bessems. De koning is Levi Vosse en zijn lieftallige koningin, daar weet ik helaas de naam niet van. Dat is eigenlijk eeuwig zonde, maar goed. Ik mag natuurlijk geen reclame maken voor de nieuwe gemeente Beekdalen, maar toch is er dit weer eentje van Beekdalen. Sint Johannes en Clemens Merkelbeek. Met als koningspaar Rob van Tilburg en Marlou van Tilburg. Met als bijzondere vermelding, Rob is voor de 4e maal koning. En kijk eens hoe trots dat hij het koningszilver voor de 4e maal draagt. Nattenhoven met 160 inwoners, het is niet voor te stellen. Iedereen moet dus een beetje lid zijn van de schutterij. Wat bijzonder is aan deze schutterij, ze waren 15 maal in de finale van het OLS. Ze lopen in uniformen van de grenadiers. 15 maal, ik zei het, in de finale van het OLS en nog nooit gewonnen. We kunnen dus zeggen, hier marcheert de grootste pechvogel van de Zuid-Limburgse Federatie voorbij. In schrale troost, een schitterend koningspaar. Bjorn en Natasja Jessen. Ook een topper, Sint Laurentius Pauwbeek, optocht nummer 43. Opgericht 1619, in de goede tijd. Alle goede schutterijen zijn toen opgericht. Gekheid natuurlijk. Voorzitter is de heer Geerkens.
De vaandeldrager is Asch Patrick. Trots om natuurlijk voor zo'n vereniging het vaandel te dragen. Het koningspaar John en Cynthia Wachelder, koningspaar. En het keizerspaar Chantal Wachelder en Gerard Kuipers. Sint Laurentius Bouwbeek. Sint-Jozef Geertruid. De optocht loopt een klein beetje kort om elkaar nu. Ook lid van de Zuid-Limburgse Schuttersbond. Schutterij nummer 45, Sint-Sebastiaan Heerlerijde. Voorzitter Gert Pappers. En de trotse koning is Mart Habets. Kijk eens hoe prachtig dat hij dat koningszilver draagt. En met welke trots, zo hoort het. En niet anders, dames en heren. Sint-Sebastianusmeer doet ook mee. Geweldig hoe ze eruit zien. In 1922 wonnen zij ook het OLS. Het is lang geleden, maar toch vermeldenswaard. De trotse voorzitter is heer Scholtes. Fons en Gillian Bastings is het koningspaar en het keizerspaar Oelfke en Pieter Scholtes. En hier zien we schutterij nummer 47, Sint Martinus Linne. Ik zie het koningspaar Paul Oudekerken. Sint Rochus Stevensweert nummer 48. Deze vereniging heeft de Soetelaars. Dus geen malketensters, maar de Soetelaars. De schutterij is heropgericht in 1946. Prachtige groep. Met zeer oude uniformen. En we zijn er weer toe aan nummer 49, de stadsschutterij Sint Rosa Sittard. Ook lid van de Schuttersbond Sint Gerardus Amsterdam. Sint Gregorius, Illikhoven. Vissersweert en Illikhoven bestaan uit 2 straten, dames en heren. Dus hier moet ook bijna iedereen lid zijn. Het koningspaar bestaat uit vader en dochter Meeuwisse Ron en Meeuwisse Kim.
Nummer 51, Sint Gregorius de Grote Brunsum. Het OLS gewonnen in 1991. Ze lopen in het gala-tenue van de jagers van na 1830. De bochtjesdrager is Isabella Grissen. De keizer Michel Schobben. Nummer 52, Sint Antonius Schlek. Het koningspaar is Richard Leurs met Agnes Meerten. De trotse voorzitter is de heer Leurs. En zo langzaamaan begint het einde van de optocht zich aan te dienen. Met schutterij nummer 53, Sint Joris, Sint Joost. Het koningspaar wordt gevormd door Har en Ria Maassen. En de trotse vaandeldrager is Nout van Buggelen. En de laatste in deze prachtige optocht is Sint Remigius Meersen. Die zijn opgericht in 1990 en die hebben geen bielemannen, maar sapeurs. De bochtjesdrager mag ik hier zeker noemen, Gilles Kortenraad als laatste bochtjesdrager van dit Zuid-Limburgs Federatiefeest 2019. De bielemannen zijn Maurice Barbier en Menno Kwaden. De tambourmeter is Rick Engwegen. De mannenketensters Klaassen Julie, Kerkels Audrey en Kerkels Laura en Vossen Michelle. De vaandeldrager is Armand Kerkels. En het koningspaar wordt gevormd door Frank Mane en Steffi Narings. Dit was de optocht van het Zuid-Limburgs Federatiefeest, georganiseerd door de schutterij Sint Sebastianus Put.